Het was zaterdagavond bij Roy dat komt goed uit in drukte van belang. Want iedereen hoopte namelijk antwoord te krijgen op die ene vraag. Wie wordt het nieuwe trio? Ik heb echt werkelijk waar geen flauw idee. En, nee, ik heb Joep Linssen opgeschreven, maar of dat hij het gaat worden, geen idee. Ik heb Joep Linssen. Ik heb ook Joep Linssen. Nick Dien. Poeh, dat is heel lastig. Maar ik denk dat we nog moeten zoeken in de vriendengroep van Roy Bierstig Mooi. Ik heb echt geen idee. Ik zou het echt niet weten. Ik heb 22 jaar in deze commissie gezeten. Ik heb het nooit geweten, dus... Dat ga ik hier niet zeggen. Weet jij het al? Ik weet het wel. Je hebt kennis gemaakt. Ja, wij hebben net kennis gemaakt. Dat is, wij hebben vanmiddag het galgenmaal gehad. Heel lekker gegeten. Mijn laatste maal, zeg maar. En daarna hebben we het vuruitkomen gehad. Dus ik weet het. Tevreden? We gaan het zien. We gaan het zien. Haar oom. Ja, Hein Hermans. Hein Hermans. Mijn oom. Stem op Hein Hermans. Hein Hermans. Rob Willems. Ik hoopte eigenlijk op hem, maar dat is het hem niet geworden. Dus Zat er niet in, ik ben niet gebeld, dus nee. Ik denk dat Davy Jansen, oftewel de oude stappers, die geef ik wel een grote voorkeur. Sil Michels, Wout Klaassen, denk ik. Ja, dat denk ik wel. Ja. Ik zou het werkelijk niet weten. Maar Wout Klaassen en Bjorn Jansen, dat zijn ook wel een aantal gevestigde namen waar ik denk aan, die zullen het vanavond of de komende jaren worden. Dennis Jansen. Niels Spoler. Dennis Jansen. Ik zou het niet weten, echt niet. We hebben geen idee? Nou, totaal geen idee, nee. We gaan het zien. Maar spannend. En het komt allemaal goed. Zeker weten. En we laten ons verrassen vanavond. Vastelovensprins 2024. Met alle rechten en plichten aan dit hoerenambt verbonden. En tot zijn adjudantenkoers. Sil Michels. En Jon Sporen. Op 12 januari 1988 geboren en getogen Herman Robert Lambert Willems. Rob Willems. Van Venrooyse jong, Venrooy geboren, Spanman, vroeger café gehad, Volle Maan in Venrooy en nu Willems Bestrotingen. Ik ben Sil Michels, ook een Venrooyse jong. Inmiddels wel geïmmigreerd helemaal naar Eindhoven. Maar ik kom hier nog bijna elke week, dus... Niels Spoler, ook een Venrooyse jong. Een horecaman, docent en altijd in Venrooy te vinden. Ik ben trouwens wel vergeten te vertellen, ik heb 2 hele knappe kindjes en een hele mooie vrouw. Ik heb ook een hele knappe vrouw, maar nog geen kindjes. Ook een hele knappe vrouw, maar nog geen kindjes. Wel in de mooie hond. Wel in de mooie hond. Spelers en hier is hij, Prins Rob de Tweede! Nee, onbedankt. We beginnen. Spelers in de begon! Oh, wat is dit vet om te mogen zeggen. Zo vet, zo trots, zo groot. Dit is fantastisch. En ik heb er hier boven, dat was dit. Hier worden smiddags niet wakker. Dit is fantastisch. En hij de 2 koempels. Hier hè. En hier een andere. En eindelijk mogen wij, eindelijk is het zoiets. En dan zeggen wij, de knoppen nooit kan. Leef voor je niet, wij staan aan. Maar voordat Rob zijn opwachting kon maken, moest er eerst afscheid worden genomen van Prins Daan. Mooi dat komt gewoon uit, een jobbuk voorbij. De kwats, de joeks, met vuurmals veel feest. Maar zie je staan, kom laat ons maar gaan. Kijk ons niet raar aan, voorop met de rot, joh dat was waan. Momenten met lachen en het gewoon, kom laat ons maar gaan. Duurpikkel, Adrianus,
Wilhelmus, Franciscus Theodorus, maar eigenlijk maar één doopnaam hebbende Daan Jansen, tot eeuwig en altijd durend lid van deze geweldige club, de APK van Rooij. En dan was de fles bijna leeg en dan zie je gedaan. Hey, geweldig, geweldig, totaal nu. En Daan, je hebt geluk dat je 27 vuilnamen hebt, want anders was het volgens mij. Ja, dan was de fles leeg. Bierhazen voor Rooij, geef hem nog één keer een geweldig applaus. En een gewoon rotsjong, Daan Jansen!